You know, there's a lot of things that change our life through life. Veel dingen in ons leven veranderen door het leven. You know, we certainly run into different people and relationships that are influential at different times in our life. Er komen verschillende mensen tegen, verschillende relaties die je opdoet, ook in de gemeenteleven, die een invloed hebben op je. You know, like I already told you, I said when I went to Rhema, that greatly influenced my life. Ik zei al, dat ik naar Rhema ging, dat heeft een grote invloed gehad op mijn leven. One of the things we want anybody that comes to Rhema, we want it to be revolutionary in their life. En iedereen die naar Rhema komt om daar lessen te volgen, we willen dat ze revolutionair worden in hun leven. But the same was true for the church building system. Maar hetzelfde geldt voor ons vanuit de church building system. I mean, we were learning some aspects of how to function better. We waren allemaal aspecten aan het leren van hoe beter te functioneren. But you know what David and I have done now is stuff that we've spent a lot of time on. En wat David en ik nou hebben gedaan is, we hebben er veel tijd in gespendeerd. Because we wanted to help people know how to lead better. Omdat we mensen wilden helpen met juist hoe beter te leiden. I can say this even though he's translated. He's the real genius. I think John is a real genius. He can make teachings with diagrams and scriptures in just a matter of hours. Hij zegt, ik kan onderwijs maken over een onderwerp met diagrammen en bijbelteksten en alles, gewoon in een paar uurtjes. He's a microwave, I'm a crock pot. Een magnetron en hij is een stoofpat. Slow cooker. Yeah, I have to really think about it. Dus ik moet over al die dingen flink nadenken. That's why I say, I think I could be the slowest learner around. Misschien ben ik wel gewoon de meest langzame leraar. I just don't quit. Maar ik stop er gewoon niet. So I keep doing it until I figure it out. Dus ik blijf erin doorgaan totdat ik weet wat het is. But I think that we have more stuff than we could teach in weeks and weeks. We hebben meer materiaal eigenlijk dat we kunnen lesgeven. We hebben maanden, weken. There's a lot there. We hebben veel. So anyhow, we're talking about some steps to have really more productive team meetings. Maar we praten over stappen om meer productieve teamvergaderingen, meetings te hebben. Number one was decide. Number two was schedule. En we moeten dus beslissingen maken. We moeten een goed tijdschema maken. Number three was prepare. Maar we moeten nummer 3 ook goed voorbereiden. And so let's go to number 4. We gaan naar nummer 4. Which is actually having the meeting. En dat gaat over als je echt de vergadering, de meeting hebt. Let's say this is you, you're the leader. Laten we zeggen, dit is de tafel, jij zit daar als de leider. And then you've got team member, team member, team member, team member, maybe team member. En aan de tafel zitten je teamleden. And this is where you're gonna take care of the business that needs to be taken care of for whatever area of ministry it is. En hier praat je dus over het gebied waar jullie als team en als leider over hoofdverantwoordelijk zijn. Now again, we're talking about higher level teams. Maar we praten hier weer vanuit het hogere teamlevel. If you're having an ushers meeting, als het gaat over de ushers, you're not going to have a meeting every week with agenda items. Dan, als het echt over op dat doengebied zit, heb je waarschijnlijk niet elke week een vergadering met allemaal actiepunten. At least with most of our size churches. Tenminste, met de kerken waar wij mee te maken hebben, is dat vaak niet zo. So in that case, it might just be a meeting and you hand out some assignments. En dan kan het misschien een vergadering zijn waarin wat opdrachten worden uitgedeeld omdat er dingen gedaan moeten worden. But let's say, for instance, that your church was growing. Maar laten we zeggen van je kerk is aan het groeien. And you, as the leader, know you might have to go to 2 services. En je weet van, wij hebben nu een verandering te maken. We moeten naar 2 diensten gaan per zondag. You know, and so you might talk to your team and say, hey, we're growing. Je kunt zeggen, we zijn dus aan het groeien nu. We're filling up the auditorium on Sunday mornings. What do you think we should do? En ons huis wordt steeds voller. Wat moeten we hieraan gaan doen? Well, you hope somebody's going to come up with the idea that maybe we should add a service. Dan hoop je dat er iemand uit het team komt die het geniale idee heeft om met 2 diensten te komen. Well, and if that's one of the conclusions you come to. En als dat de conclusie is waar je mee komt. And the helps ministry person is here.
En hier heb je het teamlid wat over alle vrijwilligers gaat. You might say, you're going to have to take that to the ushers and the greeters and ask them, what do they suggest that we do? Dat je het ook tegen hun zegt van oké, maar je bent over allerlei gebieden verantwoordelijk, zoals de groeters en de ushers en alle praktische mensen. Wat zeggen zij wat we zouden moeten doen? And some of them will go, well, I don't want to do 2 services. En misschien dat iemand daarvan zegt, ja, maar ik wil geen 2 diensten doen op zondag. Nobody asked them to do 2. Maar niemand heeft ze dan gevraagd om 2 diensten te doen. We're just asking for input. We vragen gewoon of ze ideeën hebben. But the conclusion of some people will be, I don't want to do 2 services. Maar de conclusie van sommige mensen is dan gewoon soms, ik wil gewoon geen So 2 then diensten as doen. you're leading that discussion, Je bent dus als leider verantwoordelijk voor die let's discussie. say, I understand that. Dan zeg je, nou, dat begrijp ik wel. What do you suggest we do? Maar wat is jouw aanbeveling dan dat we het anders doen? Somebody will say, well, we need more ushers. En dan is er misschien iemand uit het team die zegt, nou, misschien hebben we meer van deze mensen nodig. Great, that's a good idea. Dan zeg je, ja, dat is een goed idee. Now we're going to talk about how we can get those. Nu kunnen we praten over hoe gaan we dat voor elkaar maken. We're always talking about try to replicate yourself at whatever level you are. We hebben heel vaak het over van dat je jezelf moet dupliceren op welk niveau of level je ook bent op dat moment. Because if you wait till you need somebody to start recruiting them, you're already late. Want als je echt iemand nodig bent op dat moment en je moet ze dan nog zien te vinden en opleiden, dan ben je waarschijnlijk al te laat. But so anyhow, in a team meeting, Maar in een teamvergadering, as the leader, you are going to, lead the meeting and facilitate the conversation. maar jij gaat de vergadering niet leiden, maar je faciliteert het hele gesprek, hoe het gaat verlopen. So the energy of the meeting, Dus het gaat over de energie binnen zo'n meeting. you don't want it to just be this, Je wil niet dat het dit is. leader to team member, leader to team member, leader to team member, leader to team member. What about if we can get the conversations going this way too? Dus je wil niet dat de communicatie en de energie in zo'n teammeeting alleen is vanuit de leider naar een teamlid. Leider-teamlid. We're facilitating conversation, not doing all the talking. Maar we faciliteren de discussie of het gesprek. Dat betekent niet dat wij als leider al het praten moeten doen. Sometimes this person may say something, Misschien zegt deze persoon and it iets gets quiet, waardoor het stil wordt. and then usually the leader can go, hey, what do you think about that? Maar dat juist iemand anders uit het team kan zeggen, maar wat denk je hierover? So you might have to encourage them to say something. Dat je ze aanmoedigt dat je team iets gaat To zeggen. get the energy of that meeting flowing in more than one direction. Zodat de energie van zo'n teammeeting niet één richting heeft, maar dat het meer naar elkaar toe gaat. Sometimes in team meetings, En soms is het zo in we teamvergadering. may go around and everybody may give a 3-minute report about their area. Soms doen we het zo dat iedereen van tevoren even 3 minuten tijd krijgt om zijn eigen gebied even een update te geven. What do we want after those reports? Maar wat willen we dan daarna als iedereen zijn verslagje heeft uitgebracht? We want some questions. Dan willen we vragen hebben ten aanzien van wat we hebben gehoord. We don't believe in silo ministry. We geloven namelijk niet in eenzijdige silo-bediening. We're one. Dit is één. If something's going on here, I'm interested in it. Als hier iets gebeurt, ben ik als leider bij iedereen zou daar geïnteresseerd moeten zijn wat er in dat team gebeurt. You're going to have to ask, who has questions about that? Dus je kunt als leider de vraag stellen, als hier iets gebeurt en er wordt op de tafel gelegd, wie heeft daar vragen If over? nobody has any questions, Als niemand vragen heeft, then I'm thinking that they're not engaged. dan geeft dat mij als leider het idee dat ze niet heel erg betrokken zijn. I don't like it when people don't have questions. Ik hou er niet van als mensen geen vragen hebben. But you're going to have to ask the kind of questions that will bring the questions up. Dus als leider moet je soms vragen kunnen stellen die ervoor zorgen dat de vragen gesteld gaan worden. We'll talk about questions last. Maar we gaan er straks nog meer over hebben, over hoe stel je die vragen. But when you're going to have a team meeting, Als je een teamvergadering hebt, who should be the last person to share their idea? wie zou de laatste persoon moeten zijn die hun idee deelt? That's right, you. Ja, dat is de leider. Why? Maar waarom? Because if you let everybody else share their ideas, Als je eerst iedereen zijn of haar idee laat delen, they might actually think we value what they say.
dan geeft dat hun het idee dat wij waarderen wat zij ook zeggen. And we do. En dat is ook daadwerkelijk dan zo. But if we always come in and just give directions, Maar als wij in een teamvergadering alleen maar zelf de richting alleen maar there's geven, a good chance there's some people out here that have some ideas. dan is waarschijnlijk dat deze mensen ook goede ideeën hebben. But unless we ask for those Als ze er niet naar vragen of and start to build a culture where they know they can give their input, their ideas, dan geven ze niet, als we niet vragen, geven ze geen input. Maar we moeten juist een cultuur creëren dat zij hun input gaan geven. so you as a team leader, if you get to hear everybody speak, Dus jij als teamleider, als jij ervoor zorgt dat andere mensen gaan praten, that gives you a chance to listen and think about what's being said. dat geeft jou een moment om te luisteren en na te denken over wat er gezegd wordt. And they might actually say a better idea than you have. En waarschijnlijk komen ze veel vaker met een beter idee dan wat jij had. Well, let's hope they do sometimes, most of the time. En laten we hopen dat ze dat doen, maar vaak gebeurt het. But it's also a case where we get to listen so as to disciple somebody. Maar het zorgt er ook voor dat we dan beter kunnen luisteren naar wat ze zeggen om ze weer te discipelen. I mean, you might ask, so why are you thinking that? En dus de vraag stellen van, ja, maar waarom denk je dat? Or what's behind that thought? Of wat zit er achter die gedachte? Because I think one of our jobs as leaders to help people learn how to think. Want een van onze taken als leiders is om ervoor te zorgen dat we andere mensen helpen om over dingen beter na te denken. That's what Jesus did Dat is wat Jezus deed. when he said, who do you say that I am? Wie zeggen jullie dat ik ben? He wanted to see if they'd taken the time to think. Hij wou daar kijken of ze de tijd hadden genomen om na te denken over deze dingen. I mean, you might ask somebody if they give an idea, how do you think that will work? Of je kunt de vraag stellen van, hoe denk je dat dit zal gaan werken of wat voor uitwerking zal What het will hebben? it take to work? Of wat is er voor nodig om het te laten werken? So, like every pastor, I used to have people come up to me after the service and share their great ideas with me. En zoals elke voorganger heb ik dat ook gehad, dat er allemaal mensen na de zondagdienst naar me kwamen met al hun fantastische ideeën. And I finally said, I might not remember all this by the time I get home. En dat ik gewoon tegen de mensen zei van, waarschijnlijk als ik thuis ben heb ik het niet helemaal meer helder of weet ik alles meer. Even if this is the greatest idea ever in mankind. Zelfs als dit de allerbeste idee is ooit door mensen bedacht. So we have a form back at the table, which now we could have online. In those days it was paper. In die tijd hadden we dat nog op papier, maar er was een formulier achter in de kerk. That says, this is my bright idea. En er stond op, dit is mijn geweldige idee. A little picture of a light bulb shining. En met zo'n lampje erop op het And formulier. then you could fill out, this is my idea. Daar kon je op invullen, dit is mijn idee. This is how many people it will take. Zoveel mensen zijn ervoor nodig om het voor elkaar te brengen. This is how much money it will cost. En zoveel geld kost het. This is where the monies can come from. En hier komt het geld vandaan om het te doen. And one or two other questions. En nog een paar vragen. And you know how many of those I got back over the En years? weet je hoeveel van die formulieren ik terug heb gekregen? One. Eentje. In 10 years I got one. In 10 jaar heb ik één zo'n formulier. But I had people coming up every Sunday with their great idea Maar ik heb elke zondag kwamen de mensen naar mij toe met hun geweldige idee. because it was their idea for me to do something, Want het was hun idee zodat ik dat moest doen. not their idea for them to do something. Niet hun idee zodat zij dat gingen doen. So when people had to actually think, Dus mensen echt gingen nadenken. their ideas kind of fell apart. Maar als ze hun idee zo brachten, dan kwam er niks van tot stand. We have a form now called It's a Proposal Idea. En nu hebben we een formulier dat zegt van het is een voorstelidee. That really, when a team starts to come up with an idea about something they want to do in their area, Dat als een team komt met een voorstel wat ze willen doen op hun gebied. they go through and make a proposal. En dat ze daar met hun eigen team doorheen gaan en dan naar ons toe komen met een And voorstel. then they present it in writing and sometimes verbally also. En dat ze dat aan ons presenteren, dat ze dat opschrijven of e-mailen, maar dat ze dat soms ook gewoon moeten uitleggen aan ons. We have a rule. Want we hebben een regel Don't gemaakt. ever give me your idea in the hallway. Zorg ervoor dat je niet jouw idee aan mij geeft terwijl we nog in de hal staan. Because unless you want the answer to be no. Tenzij je een antwoord als nee wil hebben. Because that's not where ideas are presented. Want in de hal van de gemeente
in dat informele, laten we zeggen, is niet waar je ideeën moet Let's presenteren. present them in a team so everybody can see it. Maar laten we presenteren in een team, zodat iedereen dat kan zien. But this proposal helps people walk through the thinking of it. Maar dat we daar werken met voorstellen, zorgt ervoor dat mensen daar van tevoren beter mee bezig zijn en over nadenken. And what you end up getting after a while are very good, very well thought out ideas. Dus wat je uiteindelijk krijgt zijn voorstellen, ideeën die heel goed over zijn nagedacht en zijn besproken. Because people are smart. Mensen zijn slim. And if you give them a place to direct that, En als je dat op een bepaalde manier richting kan geven, you can get really good ideas and proposals. krijg je echt hele goede ideeën en voorstellen binnen. So it used to be, Eerder was het zo. you know, that if I couldn't find something about the report that I could say, well, could you change this or what about this? Als ik een verslag binnenkreeg en ik kon niet echt iets zien van, hey, moet je dat anders doen of hoe zit het hiermee? It was easy for me to find those in the beginning. In het begin was het heel makkelijk om dat de hele tijd But te vinden. some of the teams got so good at this Maar sommige teams werden zo goed hierin, that I couldn't find one thing wrong with it. dat ik niks vond in een voorstel waarvan ik dacht van, hebben ze niet goed over nagedacht of dat is gewoon You know, fout. but I still wanted to know that I read it and I paid attention to it. Maar ik wil nog steeds zeker laten weten dat ik het wel gelezen heb, aandachtig gelezen heb en dat ik zorg voor wil dragen. So then you could at least, you know, give it back and say, this was awesome and here's why I think it was awesome. Zodat je ook antwoord terug kunt geven. Dus je van, ik vind het voorstel geweldig en dit is de reden waarom ik het zo super vind. So those proposal forms helped a lot, and then they were, like I say, oftentimes presented in a team meeting. En die voorstellen, zo'n formulier werkte gewoon op een gegeven moment heel erg goed en die werden gepresenteerd in de teammeeting. So main things with when we actually meet. Dus grote dingen die we doen als we echt samenkomen als vergadering. Lead the conversation. We leiden als leiders het gesprek. Now let me add this, as we're training people, Terwijl we mensen aan het trainen en opleiden zijn, you don't always have to lead the conversation even. hoef jij niet eens altijd degene zijn die het hele gesprek leidt. You can say this team leader is going to lead the conversation Je today. kunt zelf zeggen van vandaag doen we eens een vergadering dat deze teamleider And de meeting leidt. you know, you tell them ahead of time. It doesn't matter if you get lost or make a mistake. You know, we're there to help you. Het zegt, maakt niet uit als je even de weg kwijt bent of je maakt een fout of je weet even niet meer. We zijn hier om jou te helpen. The biggest failure is to never try. Het grote falen is wanneer het niet geprobeerd wordt. Right? We have no problem with people failing, Maar het maakt ons niet uit als mensen falen. but we don't like chronic failure. Maar we willen niet dat het een chronisch falen But we're is. there to help people. Maar we zijn daar als leiders om mensen te helpen. But you know, so it's either you or somebody's leading the conversation, Jij bent het of iemand anders die de meeting leidt en het gesprek. and you're learning to ask good questions. En daarin leer je juist om goede vragen te stellen. Less opinions and more questions. Minder meningen, meer vragen. We'll come back to that opinion thing too in a while. Daar gaan we het ook nog over hebben, over de meningen. Okay, so the number 5 Nummer 5 van de teammeeting is follow-up. is het opvolgen, het navolgen van dingen. You know, this might mean reviewing meeting minutes En dat betekent dat je de notulen nog eens een keer aandachtig moet doorlezen. or completing action items that have your name on it. Of dat je ziet wat jouw actiepunten zijn en dat je daadwerkelijk dat ook doet. There's accountability in this Want er zit verantwoording in wat je hebt toegezegd. to yourself Eerst naar jezelf toe, and to your team. maar ook naar je team toe. And I think that's a very healthy thing to have. Ik denk dat dat hele gezonde dingen zijn om te hebben. We had a lady on our team, she's still on our team in a different capacity. En we hadden een vrouw op in ons team zitten, nog steeds ergens in een van onze teams. Like on Tuesday mornings in our German office, we always got together and prayed for a while. En op dinsdagochtend in Rema, Duitsland, dan namen we al de tijd om met het team met elkaar in gebed te gaan. Well, there was one lady that would show up like 20 minutes late every time. En altijd was er één vrouw, die kwam altijd 20 minuten te laat. Now she lived a little further out, Ja, ze woonde ook wat verder weg. but you know what that means? Maar weet je wat dat betekent? You can start a little earlier. Dat je ook iets eerder misschien van huis moet vertrekken. But she was chronically late. Maar het was chronisch dat zij te laat kwam. You know, so we sat down with her. Dus We sat down with ja, her we gingen met haar in gesprek. and said, can you tell us why you're late all the time? En ze, hoe kan het dat je altijd te laat bent? Yeah, you know, the traffic and I live there and well.
Ja, weet je wel, het verkeer en dit en dat en dat. I said, so how do you think it makes the rest of the team feel when they're on time and you walk in late every time? Maar hoe denk je dat de rest van het team zich voelt als iedereen op tijd is, maar jij bent altijd te laat? She goes, yeah, I understand. Ik zei, ja, dat begrijp ik. I said, well, and what happens if we let this continue? Maar wat gebeurt er als we dit zo door blijven doen? I said, what's the team going to think? Wat gaat het team dan op een gegeven moment denken? So we talked about that. En daar hebben we het dus over gehad. I said, so here's what I want to finish this with. En uiteindelijk heb ik het hiermee afgesloten. When we do your annual review, Als wij jouw jaarlijkse bespreking houden, we won't ever discuss this again. dat we een functioneringsgesprek hebben, dat dit punt nooit meer daar wordt besproken. I said, do you understand why? Maar begrijp je waarom? She said, yeah, because if I keep it up, there won't be an annual. Ze zei, ja, als ik maar te laat blijf komen, dan heb ik uiteindelijk dus geen I functioneringsgesprek said, meer. yeah, exactly. Ik zei, ja, precies. I said, you're a great worker, we love you. Je bent een goede werker en we houden van je. But this goes against the culture of our teamwork. Maar dit gaat tegen de cultuur van ons teamwork in. And if we allow you to do it, En als we toestaan en toelaten dat jij dit mag either doen, other people will feel like they can or they will get resentful. en andere mensen die denken dat ze dat ook kunnen doen, of ze worden opstandig. So let's not do that. Dus laten we dat niet doen. So she quit. Dus die is gewoon gestopt. She said, I don't care if I'm paid anymore, I'm just going to volunteer time. Ze zei, het maakt me niet uit of ik hier nog word betaald, ja of nee. Ik wil gewoon als vrijwilliger aanmelden. I said, that's fine. Ik zei, dat is prima. We're happy to have you. Fijn dat je mee wil werken. But if you plan on coming to prayer, you still got to be there on time or just don't come. Maar als je als vrijwilliger naar ons gebedsmoment komt, dan moet je nog steeds op tijd komen, anders komt niet. And that's what she did. Sometimes she was there on time, sometimes she didn't come. En dat is wat ze deden. Toen was ze er en anders kwam ze niet. So, you have to have those kind of discussions too. Je moet dat soort gesprekken wel met elkaar gaan voeren. I mean, if you want a team to be cohesive Als je een goed samengesteld team wil hebben and respect each other, en elkaar kan respecteren, you have to bring those kinds of things up. moet je dat soort dingen wel bespreekbaar maken. So, as part of the follow-up, that's part of the follow-up. Dus dat is een onderdeel van het opvolgen of wat je moet doen na de teammeeting. And this is also a place for feedback. En dat is natuurlijk ook altijd een plek waar feedback nodig is. I love the feedback process. Not everybody does. Ik hou namelijk van het proces van feedback krijgen, maar dat is niet elke leider. Whether it's just follow-up from a team meeting or an event. Als het misschien het opvolgen is van wat is gebeurd na de teammeeting, of we hebben iets georganiseerd met elkaar. If it was an event, we're always asking, how did everything go? Als we een evenement hebben georganiseerd bijvoorbeeld, dan gaan we altijd met elkaar zitten. Hoe is het gegaan? Sometimes from maybe my point of view, everything went great. Maar misschien vanuit hoe ik het bekijk, alles ging fantastisch. But for all I know, in the back room, there could have been fights. Maar misschien daar achter de schermen hebben er gevechtjes plaatsgevonden. So you ask, how did everything go in all your areas? Dus je vraagt op elk gebied, hoe is het gegaan voor jullie? And this is a time for complete honesty. En dat is een tijd waarin het nodig is dat iedereen daar gewoon eerlijk en open over is. And sometimes I'll say, just so you know, from my view, it went great. En dan kun je zelf zeggen als leider van hoe ik het heb ervaren was fantastisch. Was But goed. let's find out. Maar laten we eens uitvinden vanuit jullie. They might say, yeah, went great. Dus je zegt, nou ja, ging goed. A couple of people didn't show up. Maar misschien zegt deze hier van een aantal mensen kwamen gewoon niet. So we might talk about that, what happened. Dus daar moeten we het over gaan hebben, hoe dat kan. Did they let you know ahead of time? Hebben ze dat van tevoren laten weten Blah, blah, misschien? blah, what are we going to do about it? Wat gaan we eraan doen? And then the next one, there was a bigger issue. En misschien in het volgende team was er een grotere We kwestie. totally forgot to order certain materials. We zijn vergeten bepaalde onderdelen te bestellen. So then we'll go, so what do we do so that never happens again? Dus wat gaan we dan daaraan doen dat dat nooit weer gebeurt? And it might be as simple as making it get on a checklist. En dat betekent dat we weer een volgende checklist moeten gaan maken of eentje gaan bijwerken. So, whatever kind of feedback you need. Dus wat voor feedback je ook nodig hebt, haal het op. Let's talk to people though. Laten we in gesprek blijven met mensen. We have a couple that, wants to go to another nation someday and start a campus.
We hebben een echtpaar en dat kwam naar ons toe en dat wou wel een campus starten in een land. And this is a couple of years ago. En dat is inmiddels al een paar jaar geleden. We had a meeting scheduled. En we hadden een vergadering met ze belegd. And Michelle and I were on Zoom. Michelle en ik waren aanwezig via Zoom. My assistant was on Zoom. En mijn assistente was daar ook. One other person was on there. En iemand anders nog. And the couple never showed up. Maar dat hele echtpaar is nooit komen opdagen. So, you know, after 15 minutes, Dus na 15 minuten. you know, the rest of us were talking and I texted the guy and said, hey, where are you? En we waren gewoon in gesprek, maar na 15 minuten deed ik een berichtje uit van waar ben je? A couple hours later, I got a text. Oh, we thought that meeting was canceled. Een paar uur later kreeg ik pas een berichtje terug. We dachten dat die vergadering niet meer doorging. I said, why would you think it's canceled? And the rest of us were there. Maar hij zei van waarom denk je dat die niet meer doorgaat? We zaten er allemaal en waren er He's klaar like, voor. yeah, can we reschedule? En hij zei tegen mij van kunnen we een nieuwe datum vinden? I said, we can, but we're going to talk about this at the next meeting. Ik zei ja, we kunnen een nieuwe datum vinden voor, hiervoor, maar we gaan het er wel over hebben met elkaar. So at the next meeting, we took care of business. And I said, okay, now let's talk about why you missed that last meeting. Dus bij de volgende meeting die we hadden, hebben we over hoe gaan we dit allemaal doen. Maar we hebben het ook op het laatst gehad van, oké, waarom heb je die vorige meeting gemist? Yeah, sorry. Ja, We thought it was canceled. sorry, we dachten gewoon dat het niet doorging. I said, why would you think it was canceled when none of the rest of us did? Maar waarom denk je dat jullie, die het gesprek wilden, dat het gecanceld is, terwijl wij er allemaal klaar voor zaten? Well, we thought that's what we heard. We dachten dat we dat gehoord hadden. I said, what'd your calendar say? En ik vroeg aan hem, wat heeft je kalender gezegd? Yeah, I don't really use a calendar. Toen zei ze, ja, we gebruiken niet echt een agenda of een I kalender. said, well, that's good to know. En toen zei ik, dat is wel goed om te Because I weten. said, if you ever want to move to another nation Want als jij naar een ander land wilt verhuizen and work with us, en met ons samen wil you're werken, going to become an expert at using your calendar. dan moet je een expert worden in het gebruik maken van een agenda. of een Or kalender. just let us know you don't want to do that and we'll just stop this right now. Of aangeven van nee, we willen nooit gebruik maken van de kalender of een agenda op die manier. I Dan said, stoppen we die. we use calendars. En hij zei, wij gebruiken kalenders. If you want to be on our teams, you use your calendar. Als je bij ons op een team wil zitten, moet je een kalender of een agenda hebben. Like the night before, like every night, De nacht ervoor, zoals elke nacht. I check my calendar for the next day again. Wat ik doe is, ik check mijn agenda altijd voor de volgende dag. When I get up in the morning, I check my calendar again. Als ik 's ochtends wakker word, check ik mijn agenda weer. I probably check it 5 times during the day just to make sure I didn't forget something. En waarschijnlijk gedurende de dag bekijk ik het nog wel 5 keer om zeker te zijn dat ik niets vergeten ben. Because, you know, we have a lot of different meetings and some might be a phone call or a Zoom or whatever. Ik heb veel verschillende vergaderingen en bijeenkomsten. De een kan via Zoom zijn, de ander een telefoontje of wat dan ook. Maar ik moet goed weten wat ik moet doen. They're not that hard to use, En het is niet zo heel moeilijk om het so te there's gebruiken. no reason why we wouldn't be using them. Er is er ook geen reden om ze niet te gebruiken, die So agenda. now they both use calendars En nu dus, zij allebei dit echtpaar gebruiken een agenda. because we don't want them missing meetings. Want we willen niet dat ze nog meer van dit soort meetings missen. All right, so that's a little bit about meetings. Dat is een beetje ten aanzien van teamvergaderingen. Let's talk about number 3, Laten we het hebben over nummer 3. and that's delegation. Dat gaat over delegeren. Now, really, delegation is one of the steps in team building. En om teams te bouwen is delegeren gewoon een van de dingen die nodig zijn. But before we knew how to really teach how to build a team, we knew we should delegate. Maar voordat we wisten hoe we teams moesten bouwen, wisten we al wel dat we moesten delegeren. Right? When we were like this, we knew we should delegate, we just really didn't know how to delegate. Toen wij op deze manier eerder dus functioneerden, wisten we dat we moesten delegeren, maar we wisten niet hoe we moesten And it's delegeren. not like we didn't have some teams, we just didn't have well-formed teams. En het was niet dat we geen teams hadden, maar we waren niet goed gestructureerd en gestructureerde teams. We knew we should build something, we just didn't exactly know how to build We it. wisten dat we zo de organisatie moesten bouwen, maar we wisten gewoon simpelweg niet precies hoe dat te doen. But delegation is a part of it. Maar het delegeren is daar een onderdeel van. Now, probably if you've been in some of these kind of days with David, Waarschijnlijk als je al wat eerder op dit soort dagen bent geweest, seminars, you've looked at some scriptures in Acts chapter 6, heb
je waarschijnlijk al wat vanuit Handelingen over Succes But geleerd. even if you have, let's go there again. En als dat niet zo is, dan laten we daar nu naartoe gaan. Acts chapter 6. And starting in verse 1, Handelingen over Succes, vers 1. it says, Now in those days when the number of disciples was multiplying, there arose a complaint against the Hebrews by the Hellenists, because their widows were neglected in the daily distribution. In die dagen toen de discipelen vermenigvuldigden, kwam er een mopperen van de Grieken tegen de Hebreeën, omdat hun weduwen in de dagelijkse bediening werden verzuimd. I like it says, when the number of disciples were multiplying. Ik hou hiervan, omdat er staat toen het aantal discipelen vermenigvuldigde. Awesome. Dat is geweldig. The disciples are multiplying. De discipelen vermenigvuldigen. Somebody's doing something. Iemand is hier iets aan het doen. But during that time, some complaints rose up. Maar gedurende die tijd een beetje mopperen en klagen gebeurde. Now, are all complaints legitimate? Zijn alle klachten altijd terecht? No. Are Nee. some complaints legitimate? Zijn sommige klachten terecht? It appears so. This one was. Ja, deze lijkt er wel een van te zijn. You know, so as leaders, we should always listen to it and look and see, is there truth here or not? Dus we moeten altijd luisteren naar klachten om te zien van, zit daar waarheid in of niet? And in this case, they found out that it was true. In dit geval kwamen ze erachter dat het echt een klacht was. So then the 12 summoned the multitude of disciples and said, It's not desirable that we should leave the word of God and serve tables. En de 12 apostelen riepen de menigte van discipelen tot zich en zeiden, het is niet juist dat wij het woord van God moeten nalaten en de tafelen gaan dienen. I like the wording in the Greek in that verse. Ik hou van de Griekse woorden in dit Bijbelvers. Because it gives the idea where they say, why should we leave the deaconing of the word to deacon tables? Want ze zeggen eigenlijk van, waarom moeten wij het diaken zijn van de tafelen. Oh, dat is nou... Why should we leave the deaconing of the word to deacon Oh ja, tables? waarom zouden wij het doen van het woord moeten weghalen, omdat we de tafels moeten gaan? Right? So they use the same word. Ze gebruiken hier hetzelfde woord. But one was for the word and one was tables. Maar één was voor het bedienen van het woord en de ander was voor het bedienen van de tafels. Therefore, brethren, seek out from among you 7 men of good reputation, full of the Holy Spirit and wisdom, whom we may appoint over this business. Zie dan om, broeders, naar 7 mannen uit u die goede getuigenis hebben, vol van de Heilige Geest en van wijsheid, die wij mogen aanstellen over deze nodige zaak. So they're going to delegate a responsibility. Dus ze gaan hier een verantwoordelijkheid delegeren. And in this case, did they say, find us 7 warm bodies? En zeiden ze van, vind gewoon 7 mensen met een warm lichaam. No. 7 people that are breathing. 7 personen die gewoon alleen maar ademhalen. Because my God, we need help. Want we hebben gewoon hulp nodig. No. Nee, dat zeiden ze niet. They said, look for these 3 qualifications. Ze zeiden van, zoek naar mannen met 3 kwalificaties. Right? Good reputation, Goede getuigenis van anderen hebben. full of wisdom, Vol van and wijsheid. full of the Holy Spirit. Vol van de Heilige Geest. Wow. That's just to serve tables. En dit ging alleen al over het dienen van de To tafel. make sure the widows are being taken care of. Dus om de Grieken of de weduwe te helpen. So it didn't seem that they felt like they could delegate unless the person had some qualifications. Dus het ziet eruit dat de 12 het niet konden delegeren tenzij er bepaalde kwalificaties waren. And then when this works this way, what did they say they would do? En als het over het werk ging, wat zeiden ze dat ze zouden doen? It says, but we will give ourselves continually to prayer and to the ministry of the word. In vers 4, wij zullen volharden in het gebed en in de bediening van het woord. So we could say this, Dus we kunnen dit zeggen. for the apostles there to stay in position. De apostelen, zodat zij in hun positie konden blijven staan. They couldn't keep doing everything. Zij konden die dingen niet allemaal blijven doen. They needed to choose out 7 men Ze moesten 7 mannen with uitzoeken certain qualifications, met bepaalde bekwaamheden of and kwalificaties. they could take care of that business. Zodat zij dat konden regelen. So, did the apostles say that because they felt like they were too good now to serve the widows? Zeiden de apostelen dit omdat ze zichzelf te goed voelden of vonden om niet ook voor de weduwe te kunnen zorgen? No, absolutely not. Nee, zeker niet. It just made sense. Het was gewoon logisch.
So it says, and here's one of the greatest miracles in all of Scripture, verse 5. En dit is de grootste wonder in alle Bijbelversen zo'n beetje. And the saying pleased the whole multitude. En dit woord behaagde de hele menigte. How often does that happen? Hoe vaak gebeurt dat? Right? And then it says who they chose. En dan geeft het aan wie ze hebben geselecteerd hiervoor. Verse 6, whom they set before the apostles, and when they had prayed, they laid hands on them. En vers 6, toen ze die voor de apostelen stelden en deze toen ze gebeden hadden, legden ze hun de handen op. Which was a recognition of, Wat een erkenning is van, and maybe also a laying out of hands to impart something. en misschien ook wel het opleggen van handen voor een stukje impartatie. They don't say exactly why, but those are some reasons why we lay hands. Er staat niet precies waarom, maar dat zijn een aantal redenen waarom we handen leggen op mensen. Then what happened? Dus wat is gebeurd? Verse 7. Vers 7. Then the word of God spread, and the number of disciples multiplied greatly in Jerusalem, and a great many of the priests were obedient to the faith. Het woord van God verspreidde verder en het aantal discipelen vermenigvuldigde in Jeruzalem enorm en een grote menigte van priesters werden aan het geloof gehoorzaam. Well, that's a good result. Dat is een goed resultaat, toch? Right? I mean, that's what we want to see. En dat is wat we willen zien. I wonder if it would work the same for us. En ik vraag me af, zou dit ook werken voor ons? A little bit of organization Een beetje organisatie and a hier, little bit of delegation en een beetje delegeren caused the church to grow. zorgde ervoor dat de kerk groeide. That's a good thing to know, isn't it? Dat is misschien wel iets goed om te weten, of niet? This wasn't a huge organizational deal. Het was niet een grote organisatieverandering. Choose out 7 men from among you. Zoek 7 mannen uit jullie midden. Boom, boom, boom. These 3 qualifications, and let's put them over the business. Met deze kwalificaties laten we aanstellen hen over deze And zaak. that gave the apostles more time to do what they were supposed to do. En dat zorgde ervoor dat de apostelen konden blijven doen wat ze moesten doen. So let's go back to Exodus chapter 18, and we see something similar but on a larger scale. In Exodus hoofdstuk 18 zien we hetzelfde, maar dan een beetje wat uitgebreider. This is going to talk about Jethro, who was Moses' father-in-law, En dit praat over onder andere Jethro, de schoonvader van Mozes. and how he comes to visit Moses. En die bezoekt Mozes. And this is after they come out of Egypt, En het is net nadat ze uit Egypte zijn gekomen. and Jethro comes to visit with Moses' wife and blah, blah, blah. En komt de hele familie van Mozes weer 2 ontmoeten. sons, I guess, Sorry? and his 2 sons. En zijn 2 zonen. And so verse 7, it says, so Moses went out to meet his father-in-law, bowed, kissed, so on. En in vers 7 kun je dat zien. Mozes ging uit zijn schoonvader tegemoet. They went into the tent and, did all their greetings and all the kind of things you do when you haven't seen somebody for a while. Ze gingen de tent in en elkaar weer ontmoeten als je elkaar lange tijd niet meer gezien hebt. And they talked about their deliverance. En ze praten daarover dat ze verlost waren uit Egypte. And then we go down to verse 13. En dan komen we in vers 13 uit. And so it was on the next day that Moses sat to judge the people, and the people stood before Moses from morning until evening. En het gebeurde op de andere dag dat Mozes zat om het volk te oordelen. En het volk stond voor Mozes van de ochtend tot de avond. He had 2 million plus people. Hij had meer dan 2 miljoen mensen. And can you imagine being in charge of a group that's been in slavery for 400 years, and now you get to be the pastor? Kun je je voorstellen dat je zo'n grote groep hebt, 400 jaar in slavernij hebben gezeten en jij bent nu een pastor? You can see why Moses came to the end of his rope a few times. Je kunt begrijpen dat Mozes af en toe enorm vermoeid was en dacht, ik ben aan het einde van mijn leven gekomen. So, he says he stands from morning till evening judging between the people. En hier staat dus dat hij van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat bezig is om mensen richting te oordelen over dingen. So when Moses' father-in-law saw all that he did for the people, he said, what is this thing that you are doing for the people? Why do you alone sit and all the people stand before you from morning until evening? In vers 14, toen de schoonvader van Mozes alles zag wat hij tot het volk deed, zei hij, wat is dit ding dat je tot het volk doet? Waarom zit je zelf alleen? Het hele volk staat voor u van de ochtend tot aan de avond. If this is Moses, Als dit dus dan Mozes is, and you got 2 million plus people, en je hebt hieronder dus meer dan 2 miljoen mensen. what if only 10% of them needed help every day? Wat nou als 10% van die mensen hulp hadden nodig op die dag? And you're in line
to go see Moses, Maar jij staat in de rij om Mozes te gaan and ontmoeten. you're the 198,876 person in line. Jij bent de 198.876ste persoon in die rij. What chance do you ever have Wat voor kans heb jij of eigenlijk getting your issue taken care of? dat jouw kwestie behandeld wordt? Moses was the primary caregiver of all of the Israelites. En Mozes was de primaire zorgdrager over alle Israëlieten. That's why he was having problems. Maar omdat hij dat zo deed, had hij dus problemen. So let's read on. Laten we doorlezen. Verse 15, and Moses said to his father-in-law, because the people come to me to inquire of God. En Mozes zei tot zijn schoonvader, ik doe dit omdat dit volk tot mij komt om God raad te vragen. It's like, pastor, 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 Dat is pastor. weer datzelfde systeem van voorganger, pastor, pastor, pastor. You can't only do that with so many people. Je kunt dat maar met een select groepje mensen doen. Verse 16, when they have a difficulty, they come to me and I judge between one and the other and I make known the statutes of God and his laws. Wanneer zij een zaak hebben, dan komen ze tot mij dat ik oordeel tussen de man en tussen zijn naaste, dat ik aan hun bekend maak Gods instellingen en zijn wetten. So he's teaching the word to them Dus hij onderwijst een beetje het woord naar ze and helping them with their problems. en helpt hen met hun problemen. Sounds like a good pastor, doesn't it? Klinkt als een goede voorganger, toch? Well, it sounds like it. Ja, klinkt als goed. So Moses' father-in-law said to him, the thing you do is not good. Maar de schoonvader van Mozes, vers 17, zei tot hem, wat je doet is niet goed. What? I thought I was doing exactly what I was supposed to do. I'm doing what they expect of me. Maar ik dacht dat ik het goede deed. Ik doe namelijk wat de mensen verwachten van mij om te doen. Well, that might be what they expected, but it was wrong. Maar dat is misschien niet wat de mensen verwachten en toch is het fout. And so what does he say? En wat zegt hij dus? He says, both you and these people who are with you will surely wear yourselves out, for this thing is too much for you. You are not able. In vers 18 zegt Jethro, je zult compleet vervallen, zowel jij als dit hele volk wat bij je is, want deze zaak is te zwaar voor je, dat kun je niet alleen doen. So Moses said to his father-in-law, you need to go to Ramah and get your confession right. Dus Mozes zei tegen schoonvader, je moet naar Rema om je belijdenis van geloof goed te zetten. Does that say that? Staat dat er? Anyhow, he goes, listen now to my voice. I will give you counsel, and God will be with you. Stand before God for the people, so that you may bring the difficulties to God. En vers 19, hoor nu mijn stem, ik zal u advies geven. En God zal met u zijn, wees jij voor het volk bij God. En breng jij de zaken voor God. We are not meant to carry everybody's difficulties. Wij zijn namelijk niet bedoeld om andere mensen hun problemen en zorgen mee te We dragen. take those to God, but we do not carry them. Wij brengen die naar God, maar wij dragen die niet. We aren't designed to carry everybody's problems, or even our own, really. Wij zijn niet eens daarvoor gemaakt om andere mensen problemen te dragen, niet eens onze eigen. He goes on, he says, and you shall teach them the statutes of the laws, and show them the way in which they must walk and the work they must do. En verklaar hun de instellingen en de wetten, maak hun bekende weg waarin zij wandelen zullen en het werk dat zij zullen doen. So it seems that Moses was kind of a one-on-one guy. Dus Mozes is meer een één-op-één persoon. And now Jethro is starting to suggest you should teach the word. En Jethro zegt, ja, je moet het woord gaan onderwijzen. But he said, moreover, you shall select from all the people able men such as fear God, men of truth, hating covetousness, and place them to be rulers of thousands, hundreds, fifties, and tens. Maar zie om onder het hele volk naar sterke mannen, godvrezend, waarachtig, gierigheid hatend, stel ze over hen, overste over duizenden, overste over honderden, overste over 50 en overste over 10. Thousands, hundreds, fifties, and tens. So it looks like an organizational chart, doesn't it? Dus als je dat helemaal uitschrijft over duizenden, over honderden, over vijftigen, over tienen, dan krijg je weer een organogram. A little bigger scale than Acts chapter 6. Iets groter model dan handeling hoofdstuk 6. But here's something interesting about both of those. Maar dit is interessant van beide om te zien. Were there qualified people in both Acts 6 and Exodus 18 that weren't being used? Waren er al mensen van kwaliteit in handeling hoofdstuk 6 en in Exodus 18 die nog niet gebruikt werden? Yes. Ja.
I mean, the number of disciples was multiplying in Acts chapter 6. Handeling of succes, het aantal discipelen vermenigvuldigde. And here he said in verse 21, select able men such as fear God, men of truth, hating covetousness. En in vers 21 staat er, zoek onder het volk naar mannen die het aankunnen, die dingen aankunnen. There must have been quite a few because you break up 2 million people into groups of thousands. That's still a lot of groups. Er moeten mensen zijn, want als je die groep van 2 miljoen mensen moet onderverdelen in dit soort groepen, en groepen van 1000, dan heb je best wel veel groepen. So here's something when I was reading through these verses years ago. Dus toen ik door deze Bijbelversen heen las, jaren geleden, That I felt God was impressing on me. dat God mij de indruk gaf hierover. That if both Moses and the apostles in Acts chapter 6 had qualified people there, maybe I did too and didn't know who they were. Dat als Mozes hier al kwaliteitsmensen had en in Handelingen 6 waren er ook al kwaliteitsmensen, waarschijnlijk had ik die ook in mijn organisatie. So in verse 22 it said, let them judge the people at all times, then it will be that every great matter that you shall bring to you, but every small matter they themselves shall judge, so it will be easier for you, they will bear the burden with you. En in vers 22 dat zij dit volk ten alle tijden oordelen. En het gebeurt dat zij alle grote zaken naar jou brengen. Maar dat zij alle kleine zaken zelf oordelen. Zo verlicht je jezelf en laat je hen met jou samendragen. So, basically people are going to help carry the burden. And he says if you do this, you'll also live in peace and so will they. Hij zei van, als je dit doet, dan draag je samen de last, maar je zult ook veel meer zelf, maar ook met elkaar in vrede leven. Okay, so that's the good news. It's possible. Dus het goede nieuws is, het is mogelijk. Reality is always it's messier than this. De realiteit binnen de gemeente is vaak wat rommeliger dan dit. But sometimes half the battle is knowing it's possible. Maar de helft van de strijd is al weten dat dit mogelijk is. And if as a leader in the church, our main job En de leider in de gemeente, ons voornaamste taak, is the ministry of the word and the ministry of prayer. Is de bediening van het woord en de bediening van het gebed. We will have oversight over some other things. En we moeten overzicht houden over bepaalde dingen. But if we're going to stay in position, als we in de juiste positie blijven staan, like Moses was told, zoals Mozes hier werd, you're going to have to appoint people over the other business of the church. dan zul je bepaalde mensen moeten aanstellen over zaken binnen de gemeente. And again, he didn't say just look for warm bodies. En hij zei niet, ga gewoon op zoek naar bepaalde mensen. Because what happens when you put a warm body in a place where they shouldn't be of position? Wat gebeurt er als je gewoon een persoon plaatst op een plek, op positie waar diegene eigenlijk niet thuis hoort? Can you ever get them out? Kun je hem er weer uitkrijgen? Not in a pretty way. Vaak niet op een goede It gets ugly, doesn't it? Dan wordt het vaak weer moeilijk en lastig. It's not that we don't want to be careful, but we don't want to take forever either. We moeten wel voorzichtig zijn, maar we moeten ook niet het maar blijven uitstellen. But I believe that God has people that are more ready than we think sometimes to step into some places. Maar ik weet zeker dat God bepaalde mensen al veel meer klaar heeft dan dat wij soms denken dat ze dat zijn. I thought I set my watch to go off, but we're up at time again, aren't we, Ray? You need to wave it here, throw something. Yeah. Okay, let's take another break and then we'll finish with the last session. Ja, doen we een koffiepauze.